Ik ben je nou al 40 jaar in Spannen, maar daar bloot me verneuveren. Gratinga. Siebrand Roda heeft een dochter, die neemt naar zijn mem, Imke. Roda. En Imke is trouwd met Bok Rattinga. En die scène liet we zien van wat voor man het weer. Wie een die wel wat grutsk wie op zijn kom aan, een Roda. Oh, dat is wel wat. En dat het hield hier, want het wie wel een riek man. En dat liet er daar ik wat zien. Maar ik had het begin is maar zijn dochter. Dat vooral wel praten. Daar zo'n zomer samen trouwen kunnen we wat ze willen. Nou, soms besteedt net. De Adel in Friesland zo binnen de kwaadste keer in de Verenigde Werelden. Ja, nou? Maar heer, neem me net kweer alle. Wat mevrouw bedoelt, hoeft hier nog het bebreid te wezen. Hoe bedoel je, kastelein, kastelein? Nou, als je me even heel stil bent, hè, en even heel goed luisteren. Oh, ja. Oh, ja. Ja, toch. Ja. Oh. Oh, Bob. Oh, leven. Ja. Oh! We waren maar de restauratie van het kerk in 2014 kwam zijn grijfzerk tevoorschijn. En het een wist wie die man wie. En toen hebben we onderzocht wie is die man. En toen bleek dat een hele interessante man te wezen. Blinderman, zus mij waar ik ben. Blinderman, blinderman. Jo zullen de man moetje die het keizer is van het heilige Roomse Rijk. Koning van Spanje en heer van Nederland. En daarom ging Keimpo van Martena en Siebrand Roda als oude van de Rie van Friesland naar de Rijksdijk in Wormsta. Worms? Worms, ja. Ik heb een soort informatie vond en dat is best wel bijzonder, want het speelt al rond 1500. En die man wie een jonkheer en zijn huis stiet je nog altijd in Spannen, maar een sneldiek. En hij wie belangrijk van Friesland omdat het wie een skieringen. En hij ging voor de Friese zaak. Dus hij is naar de Rijksdag in Worms geweest. En nou, maar Keimper van Martena heeft er daar goede dingen dient. Leven Anna. Pas goed op het huis. En leven Ben. Pas goed op je moment. En leven vrouw. Pas goed op mij. Dan ben ik goed draaien man en weerom. Hoe lang zal het draaien, man? Moet dat mij wassen? Doei. Maar wat is nou de oplossing? Nou, dat is toch duidelijk? De weerheid is net iets wat je in bezit had. Het is alleen nog maar iets wat je ziekje kennen. Onzin. Wat het weer een leeuw in bezit, sjocht de weerheid duidelijk voor hem. Je moet er wel een jood wezen om zijn verhaal mooi te vinden. Maar mijn weerheid valt net te marchanderen. Waar de Bijbel goed leest, weet dat ik gelijk heb. Nou, deze scène speelt in 1521 op de Rijksdag in Worms. Dit is een dag dat Maarten Luther vogelvrij verklaard wordt. En Roda beziekt hem om vrij te pleiten, om dat te voorkomen. Nou, spijtig Roda. Maar het helpt zo dat de orde weer het net bezit. Ken ik net oors dan wij weer omvallen op het geloof van je leven man. Maarten Luther, ik verklaar jou vogelvrij. Jou mooie wat mij onbelangrijk ging. Maar Else Gravers had het recht jou op te pakken en terug te stellen. Sola scriptura. Alleen in de Bijbel. De zitting is hierbij oorroen. Wij hebben gezegd van het is net alleen nog een losspul, het is locatie believingstheater. Want als er hier mooi doet, dan krijg je een cape en een muts om en dan kies je de platten en dan kies je angst waarom naar de mitsie niet spannen. En dan beleefst het, dus roekst het. Maar dan krijg je iets nu te middeleeuwen. We hebben muziek, katmarvolk, we hebben een luidspeelster, maar we hebben ook een korps en een grote braas. Dus dat is fantastisch. Dus zowel lood, prouwen, roeken en sjen en jaren. Dus alles is fantastisch.